Hallo, leuk dat jullie er zijn. Welkom in meelmolen De Bleke Dood. Een prachtige molen, een meelfabriek uit de 17e eeuw. En ja, ik ga jullie zo een rondleiding geven door dit geweldig exemplaar. Dus gaan jullie zo dadelijk met me mee. Maar eerst even wat over de film zelf. Dit filmpje is gemaakt in 360 graden virtual reality. Wat betekent dat je zelf de camera kunt bedienen. Je kunt alle kanten uitduwen. Dus je hoeft niet naar mij te kijken. Je kunt ook links, rechts, achter de camera, overal kun je kijken. Ook zelfs boven en beneden. Dus doe dat, er is een hoop te zien. Gaan jullie mee? Zo, dan zijn we op de eerste verdieping. De eerste zolder heet dat in de molen. Wat ik beneden trouwens niet verteld heb. Er is een plekje waar de paard en wagens later vrachtautootjes naar binnen konden rijden. Dat was de grote deur aan de voorkant. Zakken werden naar achter gesleept en dan kom je eigenlijk op de plek daar waar een luik open staat. Dus als je nou even mee beweegt, staat een luik open. Daar kun je de zakken graan naar boven halen. Beneden knoop je een zak vast aan een touwtje en met een takelsysteem op windkracht trek je die zak naar boven. Die zakken kunnen dan nog veel verder, ze moeten ook verder, want daar wordt pas gemalen. Maar heel lang geleden was dat ook de plek waar een bootje naar binnen kon varen. Dus als je een oude afbeelding ziet, en als ik het goed heb, kun je die afbeelding daar zien aan die kant. Daar zie je aan de achterkant van de molen, vanaf de zaan zie je daar een opening waar een boot naar binnen kon varen. Je kon daar letterlijk de grot in varen. Dus bootjes, heel lang geleden, die konden daar aanleggen, zakken graan, rechtstreeks uit de boot zo naar boven hijsen. Luien, zoals dat in zo'n molen heet. Aan deze kant zie je trouwens een pijp naar beneden hangen, een koker. Dat is de meelpijp. Het meel wat boven uiteindelijk gemalen wordt, dus het graan gaat daar in het systeem, daar gaan we straks naar kijken. Dat wordt gemalen, dat valt door die meelpijp naar beneden. Hieronder hangt een zak. Die zak die wordt op een bepaald moment, als die vol genoeg is, wordt die dichtgeknoopt. Die zak sleep je die kant uit, na dat luik weer. En er is een takelsysteem niet om naar boven te hijsen, maar ook eentje om zakken te laten zakken naar beneden, waar ze dan weer opgestapeld worden. Nou, dat is wat hier gebeurt. We gaan weer verder naar de volgende verdieping. Gaan jullie mee? Hallo, dan zijn we een verdieping, een zolder hoger dus. Dit is een gecombineerde steen-maalzolder. Steenzolder omdat hier stenen liggen en maalzolder omdat er hier ook gemalen kan worden. Als jullie opgelet hebben toen ik hier naartoe kwam lopen, dan heb je daar misschien een witte zak zien staan. Dat is zo'n zak graan die we dus van beneden naar boven gehezen hebben. Met het luiwerk, die is al naar boven geluid. Die staat daar klaar om te malen. En dat malen dat kunnen we hier doen met zo'n maalsysteem. Hier zitten 2 maalstenen in, maar dat gaan we straks boven nog even bekijken. Dat graan kan hierin gemalen worden, valt dan beneden door die pijp waar we naast stonden, in de zak, waar uiteindelijk dus het meel opgeslagen wordt in die zak. Toen ik hier naartoe kwam lopen, hebben jullie misschien die pijpen gezien die we beneden dus ook al zagen. Dat zijn dus gewoon ook weer meelpijpen. Beneden een meelpijp, maar hier nog eentje, daar nog één en daar nog één. 3 stuks bij elkaar hier. Ja, zouden er dan boven nog meer van die maalstenen zijn? Dat gaan we zo dadelijk ontdekken. Gaan jullie mee? Hé, daar staat die zak graan. Dat zouden we kunnen gaan malen. Ik loop hier om een grote houten kuip heen. En zoals gezegd beneden, ja, hierboven is ook het een en het ander te zien. Hè. Hier zijn maar liefst 3 maalkoppels. Dus een maalkoppel wat we beneden hebben gezien, daar hebben we er hier 3 van. Dit is voornamelijk om uit te leggen hoe het werkt. En bij die heb ik alvast er wat afgehaald. En dat is wel aardig om de maalsteen daaronder te kunnen zien.
De zak graan die daar ligt, die kan hierin gestort worden. De kaar, daar kunnen meerdere van die zakken graan in. Via de schuddenbak eronder valt het uiteindelijk midden in die maalsteen. Maar als je dat nou in het echt wil zien, kijk dan op het filmpje van de koker. Dan zie je wat er uiteindelijk gebeurt als je echt gaat malen. Hier laten we het even het opengewerkte deel zien. 2 maalstenen daar, 2 maalstenen daar. En hier zie je ze in het echt. De ronde eentje die stil ligt. Hierboven, de loper, die draait. En die kan ook echt draaien. Kijk maar. Zelfs op handkracht is dit nog rond te bewegen. En zo'n maalsteen die ziet er aan de onderkant dus zo uit zoals deze. Die kennen jullie vast wel, met die groefjes. Hier kan dus gemalen worden. Op meerdere plekken. Uiteindelijk heb je dan natuurlijk een aandrijving nodig. Los van de wind en de wieken moet je dan ook zorgen dat dit gaat bewegen. Als er beweging is, dus als de wieken draaien, dan zie je dit grote wiel, dat zie je met een flinke snelheid rondgaan. Nou, jullie snappen waarschijnlijk dat je dat niet kunt gaan koppelen op het moment dat het beweegt. Dus je zet hem eerst op de rem. Daar komen we straks nog wel even op terug hoe dat werkt. Je zet de molen dus stil. Dan kun je deze spil, dit houten ding, dat kun je die kant op duwen en vastzetten, zodat de kammen hier in die staven vallen van het wiel. Die zijn er verbonden. Op het moment dat je dan de rem weer opent, dan zou als dat wiel gaan draaien, deze spil ook. En dan gaat deze steen dus meedraaien. Dat is feitelijk wat er voor nodig is om er meel mee te maken. Nou, dat is genoeg denk ik aan uitleg aan deze kant. Dan gaan we zo eens even buiten kijken. Het is mooi weer. Met een prachtig uitzicht hier. Hallo, dan zijn we op de stelling aangekomen. Een belangrijke plek van de molen. En ook een prachtige plek hier aan de zaak met een geweldig uitzicht. Dus kijk ook nog even rond. 2 belangrijke dingen die we hier kunnen doen. Waarvan het eerste het kruien, oftewel het op de wind zetten van de molen hier gebeurt. Dat kun je doen door deze grote groene balk die verbonden is met de kap daarboven. Deze kant of juist die kant uit te bewegen. Daarmee trek je dus de kap en dus ook de wieken die kant op of die kant op. Feitelijk kun je het hele rondje rondgaan, 360 graden rond. Dat is wel leuk in lijn met dit systeem van filmen. Deze ketting die nu hier nog los ligt, die zal ik even hier in een gaatje in de stelling haken. Dus deze komt dan een stukje deze kant op. Nu in een gat. Op het moment dat je deze ketting hier opwikkelt, die as, trek je deze balk feitelijk die kant uit. Wat er nu dus gebeurt, is het volledig deze kant uittrekken, daarmee de kap dus die kant uit bewegen en de wieken die kant uit bewegen. Nou, logisch om te zien. Als je een heel rondje moet, is het een behoorlijke klus. Ik zei al 2 belangrijke dingen die hier gebeuren. Enerzijds het kruien en aan de andere kant het remmen van de molen, het zogenaamde vangen. Dat doen we met behulp van dit touw. Die is verbonden met het remsysteem, wat dan dus op een molen het vangsysteem heet. Deze grote stok daarboven die eruit steekt, de vangstok, wipstok, is binnen verbonden met de vangbalk. Een grote eikenboom met een hoop gewicht daarop. Op het moment dat je zorgt dat die balk naar beneden gaat hangen, met zijn volledige gewicht naar beneden trekt hij een aantal houten blokken om een groot bovenwiel tegen elkaar aan. En daarmee stop je de molen. Wat ik nu doe, dat is die blokken juist open trekken. De vang is nu gelicht, dus nu zou bij die geopende rem de molen juist gaan draaien. Nou, gevaarlijk om hem zo te laten staan, ook al is er geen wind op dit moment. Dus we maken dat weer even ongedaan. Met een kort rukje staat hij nu weer op de rem. Hij is weer gevangen. Nou, dat was wat we hier voornamelijk doen. Gaan jullie mee?
Nou, en hier zijn we op de één na hoogste verdieping, de luizolder, aangekomen. En dat is ook de enige functie van deze verdieping, van deze zolder. Het luien, het omhoog hijsen van het graan. En dat gebeurt met een systeem waarvan ik hier een touwtje in mijn handen heb. Wat aangedreven wordt met het tandwiel wat hier boven hangt. De koningsspil, die grote boomstam die dwars door de hele molen heen loopt. Die enorme dikke balk. Die draait en op het moment dat je zakken wil gaan luien, dan kun je, terwijl de molen in beweging is, kun je dat tandwiel daar verbinden met die koningsspil. Dus op het moment dat je dit doet, begint de tandwiel te draaien. De as hier die draait ook en daarmee wikkel je dit touw op. Onderaan, aan het einde van het touw, daar hangt dus een zak graan. En op het moment dat je dat dus doet op deze wijze, hijs je volautomatisch die zak graan naar boven. Op het moment dat hij op de plek beland is waar je hem wil hebben, ontkoppel je dit weer en blijft de zak daar hangen of staan, net waar je het nodig hebt. Dat is wat hier gebeurt. Nou, dan gaan we snel door eigenlijk naar de hoogste plek in de molen. We gaan naar de kap. Gaan jullie mee? Zo. En dan zijn we dan aangekomen op het hoogste plekje in de molen. De kap. Luikje dicht. Veiligheid voor alles. Nou, de kap van de molen. Zoals we dat straks beneden op de stelling hebben gezien, kun je met dat kruien de hele bovenkant van de molen draaien. En de hele bovenkant, dat is feitelijk alles vanaf deze hoogte. Je ziet hier grote balken lopen. Daarbovenop loopt een metalen systeem met rollen over een soort rails. En dat hele systeem maakt dat kruien wat lichter dan als je een ander kruissysteem zou hebben. Dus dit hele gedeelte hierboven, inclusief die as, dat bovenwiel, dat kan allemaal 360 graden rond. Even voor de oriëntatie. Grote wiel hier, dat is de voorkant van de molen. De wieken zitten aan die kant. Dus als je hier de bovenas volgt, die door het dak heen naar buiten steekt, daar zitten de wieken in. Dat is dus de voorzijde, dit is de achterzijde. Dat is waar de staartbalk, het kruissysteem en dergelijke aan vastzitten. Hier de vangbalk, waar we het eerder al over gehad hebben, voor het vangen. Verbonden aan grote remschoenen, laten we ze zo maar even noemen. Dat zijn die houten blokken om dit grote wiel heen, het bovenwiel. Al die houten blokken samen vormen feitelijk één grote trommelrem. En die kun je dus tegen het wiel aantrekken, waardoor de molen stopt, het wiel niet meer kan draaien. Of je kunt ze openen. En dat gebeurt dus door de vangbalk die middels het vangtouw aan de buitenkant bediend kan worden. Als het bovenwiel draait en dit draait, dan draait uiteindelijk de hele boomstam hieronder. De koningsspil die draait mee en brengt alles onder in de molen in beweging. Dus het feitelijke malen wordt allemaal hier vandaan in beweging gezet. Nou, dat is denk ik even wat ik hier zo kan vertellen. Het leukste is om nog even wat te zien bewegen. Ik ga beneden naar de stelling toe. Dan kan ik het een en het ander openen en sluiten. Dat kunnen jullie dan hier zien. Maar ik verdwijn dus even uit beeld.
Hallo. Nou, we zijn inmiddels in de molenaarshut beland. We hebben de hele molen bekeken, tenminste virtueel zijn jullie de hele molen door geweest. En dat is op zich prachtig dat je daarmee ook plekjes hebt gezien waar andere mensen nooit kunnen komen. De molen is alleen op afspraak te bezoeken. Dus heb je een keertje belangstelling, nou, neem contact op zou ik zeggen. En verder voor schoolbezoek uiteraard ook alleen op afspraak. Wil je meer weten over deze molen of over de andere molens van de Zaanse molen? Kijk daar op de website. En wellicht zien we jullie een keer op een van de molens. Bedankt voor de aandacht.